Ik ben in het huis en dan gaat de telefoon. En dan belt de politie op. En die zei van, wie ga je mijn auto jaren? Nou, ik zei dan, ik mist hem al. Nou, ja, van het verhaal. Ja, hij zei, wie ga hier een man uit dat woord. En die is hier in je auto. En die heeft geen toestemming van jong. Nee, ik zei, dat klopt. Nou, hij zei, we gaan hier klein rijden. En de auto is een beetje kostjaren, maar voor de rest, mag de auto maar weer ophalen. Dus dat is gewoon eigenlijk. Wat verklaren hij waarom hij dat dien heeft? Nou, hij verklaarde dat had dus mijn vrouw dien, want die had erheen geweest. En toen had het zijn dat er soms net meer wist waar er mee bezig was. Want hij wist net, toen de politie hem klem reed, toen pas kwam het tot het besef waar er mee bezig was. En past dat bij de man? Herkennen je dat? Of heb je daar ooit iets van vernaam? Nee, verder, we weten helemaal niks. Verder altijd vrij correct kwam roer. Verder helemaal geen probleem met de man. We hadden het land hier vroeger. Dus, en we hebben vaker nog altijd wel troffen. Hier in zijn heid. Nou, en nooit geen probleem. Dus je schrikt ervan dat zoiets dan gebeurt. En nou helemaal natuurlijk. Ja, want het nijs kwam, je jen waard het wie, wat toch niet als eerste. Nou, we jaren dat het een uit dat woord weer, toen zijn we als eerste, dat is hem. Ja? Ja, omdat het toen plaatsvond hier, zijn we direct nog zitten in de leeftijdsklasse en dat. Maar en toen belden we gewoon op, maar we zijn steeds net voor 100% zeker natuurlijk. Pas toen we een dag erop bellen, die hier de naam ergens had van de radio, ja, toen werd het echt zeker, maar we woonden net de naam de wereld in brengen, het net klopte. En nou je witte dat hij een 100% DNA-match heeft, denk je van ja, dat klopt. Kan ik me iets bij intinken of ben je helemaal verbjusteren? Nou, we zijn nou achteraf. De fiets, die bleek dus in het onderzoek, daar bij Marianne Vaatstra, voor die destingen hier, zij stierde hier toen ook bij de wei. Ergens hier een lasje branden gaan, maar dat is net gebeurd.